Ik wil mijn vriend Wil Krause bedanken voor de nominatie. Ik neem de challenge zeer zeker aan. We gaan samen proberen de Zuid-Böhmische polka voor u te spelen. De insiders van de Böhmerwaldkapel die weten waarom ik deze kleren aan heb. We willen een keer een videoclip opnemen en toen sting ik in de goede kleren daar en de rest sting in de verkeerde kleren daar. Maar nu gaat het ook alsnog door. Veel plezier jongens. De nominaties wat ik wil doorgeven zijn de volgende. De Böhmerwaldkapel als groep. Ronald Doeve van Waanzin. En ik weet dat er vreugde ook opgeruimd is met deze muziek. En de jongen, de ganz andere ook. Guido Fresche. Dankjewel. Thank you.